Toen kwam ik hier op de open dag op de HAN en toen wilde ik eigenlijk naar verpleegkunde. En toen ben ik domweg het verkeerde lokaal ingelopen en toen kwam ik zo bij medische hulpverlening terecht. Waarom heb je voor deze opleiding gekozen? Ik werd eigenlijk van jongs af aan wist ik al dat ik iets in de zorg wilde gaan doen. Vroeger dacht ik altijd, ik ga geneeskunde doen. Universitaire studie, dat was uiteindelijk niks voor mij. Ik heb VWO gedaan en ik merkte al snel dat die vorm van onderwijs dat het niks voor mij was. Dus ik was snel uitgekomen op het HBO. En ik wist altijd al dat ik iets in de acute zorg wilde gaan doen. Dus echt ambulance, spoedeisende hulp. Dus ik was nog heel erg twijfelende. En op de BMA kan je afstuderen in 5 richtingen. Dat zijn de ambulance, de spoedeisende hulp, de anesthesie, operatieassistent en de cardio. Precies als je heel erg twijfelend bent, dan is dit echt een geschikte opleiding. Omdat je verschillende indrukken kan opdoen en over alle zorgtakken een beetje leert. Ik wilde wel heel graag met mensen werken, met mensen in contact zijn en wat voor mensen kunnen betekenen. En ik wist nog niet precies op welke manier. Ik wil wel graag veel leren tijdens mijn studie. En er zit wel flink veel theorie in deze opleiding, dus dat sprak me wel aan. Ik vond biologie heel erg leuk. Dus dat sloot aan. En in deze manier ben je wel echt in een hele directe manier mensen aan het helpen. Toen was het eigenlijk heel snel voor mij duidelijk. Ik heb in een verzorgingshuis gewerkt. Waarbij ik toch wel merkte dat ik echt wel voor de mensen er wil zijn. Ik merkte al wel snel dat het voor mij niet saai werd. Maar voor mij kon het interessanter en iets sneller. Ik kwam beter binnen en hier krijg ik ook meer medisch-technische dingen geleerd, waardoor het eerder naar de BMA zou gaan dan verpleegkunde. Ik wilde altijd heel graag de zorg wel in. Ik heb ook altijd geholpen bij de kraamverzorgster die dan bij ons thuis was vanwege mijn jongere broertje. En dat vond ik zo leuk. En toen dacht ik, ik wil wel echt iets in de zorg. Toen kwam ik hier op de open dag op de HAN en toen wilde ik eigenlijk naar verpleegkunde. En toen ben ik domweg het verkeerde lokaal ingelopen. En toen kwam ik zo bij medische hulpverlening terecht. Toen ben ik overtuigd door de docent en 3 jaar later zit ik er nog steeds. Ik vind het nog steeds leuk.